Ruud Sies laat zich voor zijn serie over de bouw van de Rotterdam op de Kop van Zuid inspireren door de foto's van Lewis Hine. Met grote regelmaat maakt hij foto's op de bouwplaats. Een aantal van die foto's is te zien op de tentoonstelling die de gefotografeerde bouwvakkers vanmiddag zelf mochten gaan bekijken. Bepaalde dingen zitten geen verschil en andere zeg ik hier van het is juist wel apart. Heel anders dan vroeger. Ja. Zoals wat? Nou, met veel het sjouwwerk. Tegenwoordig gaat natuurlijk heel veel met de machines en kraantjes en liffies. Vroeger hadden ze dat natuurlijk allemaal veel minder, dan moest het veel meer met de hand gebeuren. Dus. Zie jij er wel uit alsof je hoop gesjouwd hebt in je leven? Nou, behoorlijk. Er zit haast geen overgang in. Je ziet gewoon, het lijkt net of het oude, nieuw, ook het oude weer terug ziet komen. In het hele foto zoals hij het gemaakt heeft. Maar is er dan niks veranderd in al die tijd? Er is wel wat veranderd. Ja. Het is wat moderner geworden, maar zoals hij ons neer heeft gezet hier, op deze foto's, zie je gewoon dat je bijna weer 100 jaar terug bent. Lewis Hine wilde met zijn foto's laten zien onder welke onveilige omstandigheden de bouw van het Empire State Building tot stand kwam. Ik vind het bizar zoals dat gaat. En ik hoorde net van Ruud toevallig dat er maar 2 doden zijn gevallen met zo'n groot gebouw. En als je dat ziet voor de veiligheid van de foto's, dan vind ik het toch bizar dat er dan, als je de veiligheid nu ziet en de foto's van dan, ja, dat is echt geweldig hoe ze dat gedaan hebben en mooi vastgelegen ook. Ja. Ja. Maar wel blij dat je nu werkt en niet toen. Ja, zeker weten. Heel beter. Voor mij is dit een dubbele eer. Ik bedoel, 1, omdat mijn werk hier hangt bij Lewis Hine, vind ik een grote eer. Maar ik vind het heel erg leuk om nou die mannen mee te nemen naar deze tentoonstelling. Ja, fantastisch. Ruud Sies blijft de bouw van de Rotterdam fotograferen tot de oplevering in 2013. De tentoonstelling in het Fotomuseum is te zien tot en met 6 januari volgend jaar.